En in verband met de Internationale Dag van de Vrouw op 8 maart brengen wij u vanaf vandaag een reeks waarin wij Surinaamse vrouwen met diverse achtergronden belichten. We starten met de veelzijdige onderneemster van Mungo in het district Marowijne en dat is Maria Raafenberg. Maria Raafenberg werkt bij de Pater Albrink Stichting die in 1968 is opgericht. Het doel van de stichting is om gemeenschapsontwikkeling in het binnenland te bevorderen. Zo worden organisaties en individuen bij elkaar gebracht en worden ze getraind zodat ze economisch onafhankelijk worden. De stichting heeft het klaargespeeld om in Mungo de Marwina Podosiri op de markt te brengen en in Albina de Sweetie Pranasi Podosiri, zegt Raafenberg. Ik train zelf niet. De pas verhuurdeskundigen, die mensen komen trainen. Op het gebied van, laten we zeggen, van kwaliteit, verpakking, afzetmogelijkheden. Dus kennis, die mensen hebben al kennis, want ze doen het al. Maar meer bekendheid laten krijgen en ook werken aan de kwaliteit. En hoe groot is de groep die deze producten op de markt brengt? Wel, is een grote groep. Maar met cijfer hebben we ongeveer in Mungo 40 en Albina O. Als ik zeg 40, dan zijn het vrouwen. En Albina O 40 zijn actieve die actief zijn. Maar het zijn meer gezinsbedrijven die zich bundelen. Zelf heeft Raafenberg een groep van 500 Podosiri bomen geplant. Afhankelijk van de bodemgesteldheid duurt het 3 tot 4 jaren voordat een boom vruchten begint te dragen. Dus Podosiri, laten we zeggen, is een bos bijvrucht. In het begin, in de afgelopen tijden, was het niet zo begin. Maar vanaf, laten we zeggen, in de jaren 2008 is het bekendheid meer naar buiten gekomen, want die vrouwen hebben training gevolgd en aan de hand van die training hun verpakking, kwaliteit, productie, alles op die verpakking wat ze naar buiten hebben gebracht, heeft het meer bekendheid gehad en het is voedzaam, heeft vitamine. Waarvoor is het goed? Dus mensen komen het bij de pas kopen, ze zeggen van ze voelen zich beter, ze voelen zich gezond als ze het gebruiken. Maar waarvoor het precies goed is, weet de dochter, want de dochter sturen die mensen naar daar toe om bij de pas te komen kopen in de stad. Pas Paramaribo. Onderneemster Maria Raafenberg, met wie we in Mungo hebben gesproken over de handel in Podosiri. Voor wie dat nog niet weet, de Nederlandse benaming van Podosiri is de pinapalm. Podosiri kan je metabolisme doen versnellen, waardoor je sneller kunt afvallen. Het is rijk aan antioxidanten, waardoor je mogelijke ziektes in je lichaam zou kunnen bestrijden.